Em outro informe, tem projeto como iniciativa do Ministério de Asuntos Social que está desarrollando Feria Social que consiste de 20 diferentes organizações, onde mais de 100 jovens participam em cada projeto. É algo importante para os jovens ser conhecidos e ser que a fundação não contenta de trabalhar com ele. Agora nós contamos de outro projeto de Feria Social. Com o projeto de Feria Social, Centro Magna Obra mira uma oportunidade para upgrade na página web. Os technisch verstandig gehandicapten tem website que lega nos bisa verouderd, inovação na nota de bagele, cambio na nota de bagele. Então, nós decidimos que para pedir grupo de jovens para ajudar nós para nos update ou nos trazer website novo. Então, dessa fase nós estamos bezig agora aqui, junto com estudantes, para nos brainwash, o aqui que o qual que nos quer parecer em website que nós trabalhamos conjuntamente. What we're doing here is we're trying to update and build a new website that is up to date, so the SVGA Foundation can have a nice and up to date website that can give information about the organization and give recent new information that they didn't have in the past or they weren't able to do in the past, and we're very glad to be here. Het is een unieke combinatie eigenlijk dat we de studenten, de foundation en het bedrijfsleven bij elkaar gaan krijgen. En het hele leuke is dat we van het begin af aan gelijk al zien dat we allemaal iets aan elkaar hebben. Ik vind het geweldig om te zien hoe de jongeren inderdaad betrokken zijn bij het hele project. Maar ook heel leergierig zijn eigenlijk om te leren van hoe gaan we nu een website met z'n allen in elkaar zetten. Dat het stap voor stap is. En zij verdiepen zich ook heel erg in de inhoud, in de content, in dat soort dingen. Zij leren ook om te zien hoe er een website gebouwd moet worden. Maar wij leren ook weer eigenlijk aan de andere kant van hoe zij denken. En wij leren ook weer heel erg van de Foundation wat hun beperkingen zijn, wat hun mogelijkheden zijn. En vaak hebben zij te maken met beperkingen. En wat dat betreft is dit natuurlijk een hele goede combinatie. É interessante para entender como o jovem aqui ganha ânimo para formar parte de uma atividade social, maneira da feria social. My friend Karinius and my friend TJ are on the organizing committee of Feria Social, and they contacted me and asked me if our school, the International School of Aruba, wanted to be involved with Feria Social. And I thought it was a great opportunity for many of the kids at our school to be involved. Many of them are foreign nationals, have just moved to Aruba, and for them it's a great way to get involved with the local community and all the projects that are going on. Naturalmente, com combinação assim, aqui está inevitável para não criar laços de amistad. Kijk, als je 3-4 maanden redelijk intensief met elkaar bezig bent, dan ontkom je er niet aan dat die band er is. Ik vind het wel heel erg grappig dat er eigenlijk vanaf het begin aan dat het met Feria Sociaal is begonnen, dat er gewoon heel veel mensen, of heel veel jongeren zijn geweest die heel enthousiast deelnemen aan het project. Eigenlijk weet ik dat Daniel meer moeite heeft gehad om bedrijven erbij te betrekken. Want met scholieren of met de leerlingen, dat was eigenlijk zo voor elkaar. Esta uma oportunidade única que jovem não tem e não reconhecer aqui também. I think it's a great opportunity for me and my fellow schoolmates to interact with the community and actually do something and make a difference by doing something. And it's also very helpful because here we're learning how to build a website, and it's not only that we're building the website, we're also learning the skills needed and all the technical aspects of it, and that's something that we feel is important for the rest of our lives. So I think it's a great opportunity.